Welkom bij de Sportcast, de podcast waarin wij als sportkundestudenten meer te weten willen komen over het werkveld en ook over de studieloopbaan van de gast. We maken deze podcast om huidige, toekomstige en net afgestudeerde studenten te informeren over de mogelijkheden die er zijn voor de studie sportkunde en in het werkveld. Vandaag is onze gast Dourisseau. Welkom. Fijn dat je er bent. Bedankt, Ja. Blij om hier te zijn. Ja, nou heel fijn dat jij hier wilde komen in onze podcast. Dat is ons nogal een eer. Julius, we hebben eerst nog een rubriek. Ja, klopt. En wat is die rubriek? Wat Jason in zijn tas heeft voor de wedstrijden. Op matchday. Essentials. Dus, ja, essentials. Heb jij een idee? Ik denk dat Jason iets heeft wat hem geluk bracht voor de wedstrijden. Ja, een ketting bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld. Ik denk dat hij ook wel altijd een lekker luchtje had. En echt toffe basketbalschoenen, denk ik. Oh ja. Ja, dat is wel handig. Van die classics misschien, weet je wel. Ja, dat is wel handig. En wat denk jij, Niek? Ja, ik dacht ook aan een lekker luchtje. Iets van een fel gekleurd shirt of zo. Ik weet niet, juist als soort geluks... hoe heet dat? Amulet. En natuurlijk een dikke koptelefoon. Want onderweg in de bus of dat soort dingen moet natuurlijk wel even muziek geluisterd worden. Een soort Dr. Dre of zo, zoiets dergelijks. Klopt dat? Beetje. Ik heb wel voor oud-wedstrijden een koptelefoon mee voor de bus. Ja. Maar voor de wedstrijd heb ik niet zoveel geluisterd naar muziek of warm-ups. Ik had geen soort van Lucky Charm. Ik was meer... mijn routine was mijn ding. Ik moet bepaalde dingen op wedstrijddag doen. Ja? Ja. Zoals? Het begint dan... was een beetje... Je wordt een beetje moe van. Maar ik was... in de middag moet ik... je had shoot-around. Uh-huh. En de normale... kwam ik thuis. Ik eet hetzelfde tussendoortje. Slapen, 1 uur of zo. Dan ik word wakker. Dan ik ga dezelfde maaltijd koken. Altijd. Ja. En dat is dan pasta bijvoorbeeld? Ja, het was pasta, ja. Mm-hmm. Pasta met kip en groenten. Ja. En dan ik had een periode waar ik geen vlees eten, dus zonder kip. En dan ik moet een wandeltje doen of nemen. Ja. En ga in mijn hoofd door, de wedstrijd plannen en dit soort dingen. Neem je dan in je hoofd ook door hoe dan een wedstrijd gaat? Wat je verwacht? Wat de tegenstander doet? Ja, het was altijd een beetje standaard, dezelfde dingen. Like, je moet dit en dit en dit doen, maar dan qua tegenstander ga over in mijn hoofd, wie je gaat verdedigen bijvoorbeeld. Of de gameplan en dan soort van een kleine bieden. Zeg maar. En dan kom ik terug thuis. Ja, douchen, aankleden, koffie en dan naar de gym. En dan uitwedstrijden, de wandeltje voor ik moet naar de bus gaan. Oh ja, precies. En heb je wel eens dan iets in je routine dan niet gedaan een keer? En dat je dan de wedstrijd had en dat je dacht, shit, dit had ik echt moeten doen. Niet goed. Ja, het was wel superstitious. Ik ben een creature of habit, zeg maar. Ja. Mm-hmm. En als mijn routine niet gelukt was, dan ik een beetje mentaal off, zeg maar. Maar dan als de wedstrijd begon, dan het was de wedstrijd, snap je? Hebben dan veel van je ploeggenoten dan ook van die routines? En hoe is dat een beetje erin gekomen? Ik bedoel, ik kan me voorstellen dat je dat niet als klein jongetje al had. Dat je bijvoorbeeld dacht, nou, ik moet nu pasta eten, ik moet een rondje gaan lopen. Hoe is dat een beetje, hoe heeft dat zich ontwikkeld? Dat je dacht, nee, dit is mijn routine, dit ga ik elke wedstrijd doen. Voor elke wedstrijd. Ja, ik heb geleerd over tijd, want ik heb heel lang gespeeld. En ik dacht, mijn ding was, consistency brengt, geeft mij een kans om succes te hebben. Ja. En dus ik heb een paar dingen gedaan om te voorbereiden.
dat gaat ook over de week. Snap je? Ik was altijd, ik moet een goede week training hebben. En dan dat speelt voor de wedstrijd. En als je een slechte wedstrijd had, en was like, de hele week was ik, oh man, ik wenste dat ik had een wedstrijd morgen hadden, maar dat je er niet mentaal misschien niet klaar voor was. Klopt. Het was wel, soms is het, ik weet niet als ik gezond was, maar wel, ik dacht, ik moet zo en zo en zo doen om goed te presteren tijdens de wedstrijd. Voor mij was dat wel belangrijk. Ja. En die andere dingen ik heb gedaan, ik moet altijd 2 sokken dragen. Ja. En op halftime moet ik altijd nieuwe zakken hebben. Ja, echt? Echt. Ja. En als dat... Gewoon frisse voeten, zeg maar. En dat kwam van de universiteit, mijn laatste 2 jaar. Bij de NCAA. Mijn junior year, de 3e jaar. Ja. Had ik een wedstrijd en ik heb 35 minuten gespeeld van de 40 of zo. En mijn zakken waren heel nat. En het deed echt pijn in de laatste minuten. Dus ik zei vanaf daar, nieuwe zakken op halftime. Dat is belangrijk, want ik haat als ik pijn in mijn voeten of mijn handen heb voor tijdens de wedstrijd. Ja, dat stoort. Beetje raar, maar dat heb ik wel gedaan. Oké, dat was de rubriek. Ja. Kun jij jezelf verder nog voorstellen wat je nog over jezelf wil vertellen voordat we verder gaan met de vragen? Ik ben mijn naam Jason Dourisseau. Ik ben 39 jaar. Ik ben een sportsinstructeur bij Noordersport. En ik ben ook bezig met yoga, begeleiden en training. In mijn vrije tijd met mijn academy. Ik heb 3 kinderen en ik kom uit Amerika, maar ik ben nu een Nederlander sinds 2015. Lang al, dus 8 jaar. Ja. En je woont ook in Groningen? Yep. Okay. Gewoon een overwinningsplein. Yep. Oh ja. Dus, leuk. Oké. Ja. Julius. Jason, ik heb een beetje wat achtergrondinformatie van je verzameld en heel interessant allemaal. Je bent geboren in Nebraska. Klopt. Hoe wij hier als Nederland is voetbal en ik denk in Europa zelf ook nummer 1 sport. Volgens mij is basketbal dat zeker van Amerika. Op welke leeftijd wist honkbal. Of honkbal? Nee, ik denk Amerikaanse voetbal is nummer 1. Oh ja? Maar basketbal is wel dan de top 3 sport. Sure, yeah. Ik vraag me dan af, op welke leeftijd wist je eigenlijk dat je zoveel talent had? Want Amerika is natuurlijk veel meer jonge jongens gaan op basketbal. Hè, die zien hun idolen, Michael Jordan, dat soort namen. Ja. Op welke leeftijd had je nou echt door, ik ben beter dan deze jongens? Wel vroeg. Ik heb mijn eerste competitiewedstrijd gespeeld toen ik 5 was. Maar ik was al bezig met spelen toen ik 3 was. Want als je zei, mijn idool was Michael Jordan. En mijn vader heeft mij soort van kleine hoop in de garage gekookt. En het was altijd in daar bezig, zeg maar. En toen ik 5 was, had ik een paar wedstrijden waar ik had veel punten. Dus in mijn hoofd was die andere spelers waren niet zo. Maar dan en ik had ook in mijn stad, er was veel jongens, vooral in mijn leeftijd, had veel talent. En dus ik heb ook vroeg geleerd dat competitie is wel hoog, maar ik kan wel merken dat ik had een beetje talent. Maar ik was wel klein tot leeftijd 14, of niet klein, maar wel gemiddeld in size, zeg maar. Ja. Maar ik had altijd de vaardigheden. Ik ging door een periode waar ik was wel een gemiddelde speler. Ja. Maar dan ik heb gegroeid. En ik was altijd bezig met mijn vaardigheden. En toen ik heb gegroeid, de spel dus wordt veel makkelijker. En dan, dat begon het echt. Dat ik was, een beetje athleticism daarbij. Ja. Dus misschien ben ik een Division 1 speler. Ja. En dat heeft toch geboord, Ja.
En hoe gaat zo'n traject dan? Want dan ben je een kleine jongen, dan ga je basketballen. Uiteindelijk merk je zelf ook en trainers en anderen om je heen ook dat jij talent hebt. Hoe gaat zo'n pad dan vervolgens? Want heb je dan ook dat je op een gegeven moment op jonge leeftijd al bij een professionele basketbalorganisatie komt, waar je misschien selectie speelt met alle goede spelers van een staat? Of, dat je gescout wordt. Ja, hoe gaat klopt. dat? Nu is het heel anders. Het is veel meer gewikkeld. Maar toen ik in mijn tijd... je had wel zo als jeugd, je speelt bijvoorbeeld YMCA leagues. En dat was gewoon, ik kwam elke zaterdag naar dezelfde zaal en op jouw tijd ga je wedstrijd spelen. Ja. En ik denk rond leeftijd 10 of 11 heb je met select teams. Dus misschien je moet try-outs hebben en dan ga je selecteren. En dan op deze ploegen ga je rond misschien de staat of... je reizen naar een andere stad en je gaat toernooien spelen. Ja. En dan kom je naar junior high, so dat is leeftijd 12, 13. En dan stap je hoger met de select teams. Ja. En dan ga je opreizen echt, vooral in de zomer. En dan is het belangrijk, in mijn tijd in high school, high school is leeftijd 14 tot 18. Ja. In Nebraska had je echt, in die tijd 2 select teams. Je speelt voor je high school, maar dan in de zomer, je wil op 2 select teams zijn. Want deze ploegen had sponsorships en dan ga je naar bijvoorbeeld Las Vegas of grote toernooien waar je weet dat college coaches zijn. En gelukkig voor mij, ik was aan een van de 2 ploegen en ik heb heel goed gespeeld voor mijn junior year, mijn 3e jaar. En dan de scholarship offers, ze hebben begonnen te komen. Ja, en dat is denk ik ook wel een mooie brug, want ik vind het echt interessant. Maar als je dan dat is iets wat wij totaal niet kennen, nee, als Nederlanders, hoe dat gaat en met die scholarships en met sponsors. Ja. En dus dat is wel echt heel interessant. Ja, want wij hebben natuurlijk, hoe ik het zie, van die Amerikaanse series. Ik weet niet of je Bloom Out State kent, maar dat je dan die high school teams hebt. En die worden op handen gedragen door de studenten van die school. Is dat dan ook echt zo dat zeg maar de sporters die het teams vertegenwoordigen, dat echt de helden zijn van zo'n school? Ja, de grootste verschil is dat onderwijs is betrokken met sport in Amerika. Dus elke high school, elke school heeft een basketbalteam, een voetbalteam. Maar ook echt een coach, echt gewoon een professional die ervoor staat, toch? Professional, maar wel betaald om te coachen. Ja. Maar vaak is dat een docent bij de school. Nu, ligt aan waar je bent. Afhankelijk van waar je bent of welke staat. Maar bijvoorbeeld Texas, kun je echt een goede salaris verdienen. Ja, voor high school basketbalcoaches. En ze hebben echt een periode over de dag tijdens school waar het gewoon sportles is training. Dus dat trainen tijdens school en na school en dat soort dingen. En dan elke dag bijvoorbeeld. Ja. Het is echt serieus hoor. Maar je kan het vergelijken met bijvoorbeeld FC Groningen heeft een yoga-programma. Dus zij doen het precies hetzelfde. Dus zij combineren school met training voor de jongeren dat heeft talent. Ja, misschien dus, dat kan ontwikkelen. Maar in Europa, jonge kinderen, zij zien de geld van voetbal. Ja. Dus het meeste van de jongeren, zij willen naar voetbal gaan. Zeg maar. En dan is echt serieus hoor. Zij gaan echt trainen. In Amerika, je hebt basketbal, Amerikaanse voetbal, maar ik werk in een gym in Omaha en wij hebben zij komen direct naar school in de off-season om te trainen. Ze zijn profs of zo. Maar het is wel, moet je dat soort dingen doen als je wil presteren. Dus, dus het zit ook meer in de cultuur, denk ik. Het is meer normaal eigenlijk bijna om echt voor een sport te gaan. Maar in alles, ik voel in Amerika dingen zijn gewoon meer competitief.
je moet compete. You have to compete voor een plek in de universiteit als een normale student. Zij moeten jou accepteren. Dus dat betekent je moet goede cijfers in high school hebben. Je moet extracurricular dingen doen. Dat soort dingen. Dus ook voor een baan. There's no such thing as a lifetime vaste contract in Amerika. It's just that klopt niet. Nee, dus, maar heb je dan 5 jaar contract telkens? Of 1? Ja, dat is afhankelijk van wat soort bedrijf of vaak je doet. Maar als je je baan niet goed doet, dan ben je weg. 10 mensen achter jou aan het wachten, zeg maar. Dus het is een andere cultuur. Maar ik vind ook in Nederland... meer gericht om een blije leven te hebben, zeg maar. Like, werk is belangrijk, maar de balans tussen werk en privé is... En ik vind dat wel goed. Ja, misschien zeker. Gezond. Ja, en dan, dan hebben we een beetje je jeugdcarrière doorlopen. En wat was je eerste aanraking met Europees basketbal? Want ik heb gezien dat je in IJsland, Duitsland en bij Donar natuurlijk in Nederland... heb gespeeld. Waar speelde je als eerste in Europa? Duitsland. Ludwigsburg, ja. En hoe was dat dan? Om van Amerika, dan krijg je een oproep dat die club je wil. So na universiteit, ik had een aantal agents, ze hebben mij benaderd. Mm-hmm. En vandaar heb ik 1 agent voor gekozen. En dan in die tijd... moet je dvd's van je universiteit wedstrijden sturen per post naar ploegen en daar de coaches echt. Coaches, je had geen YouTube of iets dergelijks? Nee, echt niet. Dat was 2006. Ja. Dus Skype heeft net begonnen, zeg maar. Dus geef je idee. Als we toen corona hadden gehad, dan lag onze samenleving helemaal op zijn gat. Ja. Echt, maar dat betekent me even doen. Maar dan, dus mijn doel is naar de NBA te gaan. Maar dan zei ik, ik ga naar Europa. Dus ik wil beginnen op de hoogste niveau. Want ik kwam van een grote school, grote conference. En ik had succes daar. Ja. En de Bundesliga is wel hoge competitie. En ik was 22 en ik heb de recht gezien. Ik was klaar voor. Ik was, you know, maar ik had een paar dingen vanuit het veld dat had invloed op mijn focus, zeg maar. En je eerste jaar, 2 jaar in Europa zijn echt belangrijk. Maar hoe zeg je dat? In hindsight, misschien het was beter voor mij op misschien een lager niveau te beginnen. Oké, en dan wel in Europa bijvoorbeeld. En dan misschien work my way up in plaats van... want ik heb... Het was aan een goede ploeg, maar ik heb niet persoonlijk goed genoeg gepresteerd, zeg maar. En dan, vandaar ging ik naar IJsland, dat was een lager niveau, maar dan vandaar ging ik naar Donar. En uiteindelijk ik ben vet blij, ik was bij Donar, want ik had heel veel succes daar. En wij hebben in mijn 10 jaar de club, in mijn mening, heel goed opgebouwd. Dus echt, op de Europese... stage. We hebben wel respect door Europa nu. En dus ik ben trots van dat, Ja, en dat vind ik ook wel mooi om te zien. Want ik heb ook even gekeken op Donar, wat Donar over jou zegt. En zij zeggen, vocaal niet de meest dominante, maar leading by example staat Jason op het lijf geschreven. Vertel, hoezo zegt zo'n organisatie, want dat is een hele eer dat ze dat zeggen over jou. En je shirt is geretired bij Donar. Dus Donar heeft wel een speciaal plekje voor jou. En zelfs een tribune naar jou vernoemd. Dus wat is dat is groot. Ja. En wat is jouw gevoel dan bij Donar? Dat is denk ik wel een club die speciaal voor jou blijft. Donar heeft altijd een plek in mijn hart. Vooral de fans, de publiek. Zij maken alles mogelijk voor ons. En ze zijn echt loyaal, zeg maar. Ze komen altijd. En Donar zit
in de cultuur van Groningen. En er zijn bijzondere mensen. Echt bijzondere mensen. En, in goede tijden, slechte tijden. Ik weet hoe het gaat met sport. Als je goed doet, iedereen houdt van jou. Als het niet goed gaat, iedereen boos. En dat is iets je ook moet als topsporter leren. Dus gewoon focussen op de werk en wat je dagelijks doet. En focus op de wedstrijd. Ja. En voor mij wat ik denk wat meest waardevol wat ik heb als speler gebruikt is, ik was wel constant. Mm-hmm. Constant? Ja. En dat betekent je kan wel, je weet wat je van mij kan verwachten. Mm-hmm. En sommige spelers met veel talent zijn echt heel goed in wedstrijd en dan 2-3 wedstrijden slecht en dan wil nog een bijzondere wedstrijd. Maar voor mij ik was een glue guy, zeg maar. Ja. Ik heb veel dingen, ik kan wel veel dingen goed doen. Maar ik was een soort van de connective tissue van de ploeg. Bijzonder goed verdediger. Ja. Maar ik kan wel je iets aan aanval en oog geven zonder dat, hey Jason, neem de bal en doe iets. Zeker teamspeler. Ja. En toen ik heb veel minuten gemaakt, het was altijd bovenste de 3-4 scoringlijst, maar ook rebounding en verdediging en dit soort dingen. En dat helpt met winnen. Ja. En voor mij, winning was altijd het belangrijkste. Dus daarom heb ik, Donar heeft een special plek voor mij in zijn hart. En ik ook, want zij geven mij een kans om echt een belangrijke speler te worden in Europa. En En ik vraag me dan af, want je staat dan ook bekend om je work ethic. Wat heeft je dan meer gebracht? Je geboren talent voor het basketbal of wel echt je werklust, je work ethic? Ja, ik denk de work ethic. I mean, toen ik in high school, ik was wel, ik heb talent. Maar als je gaat naar universiteit, dan iedereen heeft talent, snap je? Ja. Dus je moet manieren vinden om jezelf apart te maken, zeg maar. En, van, in universiteit, en dit heeft ook mijn work ethic vorm gegeven. Je moet op het veld komen. Er zijn alleen 5 plekken op het veld. En wij 13 mannen op het roster. Dus vet competitief om in de veld te komen in de universiteit. Ja. En als je komt niet op het veld in college, dan je gaat niet in een professionele carrière hebben. Nee. Dat is een tongue twister. Ja. Maar dus je leert wat in college. Je moet ook studeren. Je moet ook zorgen voor je conditie. Je moet gezonde eten. Je moet echt je dag plannen. Je moet zelf oefenen of trainen. Team training. Dus dan is het nog veel moeilijker om in basketbal op het veld te komen dan bijvoorbeeld bij voetbal of rugby. Ja, well, denk ik. American voetbal. American voetbal, het is ook, je hebt like 60 mannen op het roster en er is 11 plekken op het veld. Dus de nummers, is heel anders. Je moet echt presteren, echt outstanding zijn. En natuurlijk, er zijn spelers dat, als je zei, heeft zoveel talent. Het is like, oké, je moet spelen. Maar dan, sommige spelers, hoe zeg je dat? They depend on their talent. Mm-hmm. En dan, ze hebben geen work ethic. Maar de beste van de beste, zij hebben beide. Bijvoorbeeld, ik gebruik het voorbeeld van LeBron James altijd. Die jongen was, iedereen wist toen hij 13 was, hij is een NBA-speler. Ik denk de beste atleet in de historie van de NBA. Maar hij heeft ook een bijzondere work ethic. En daarom, daarom is hij zo groot geworden, zo goed. 20 jaar in, nog steeds een van de beste. En er is meer, maar hij is echt een goede voorbeeld van dat. Ja, en daar heb je dan ook wel een voorbeeld uit gehaald voor jezelf. Ik ben 1 jaar ouder dan hem, dus in onze tijd, de internet was net begonnen en je hebt verhalen gehoord. Ja. En ik was in mijn eerste jaar in de universiteit en ik heb nooit, die andere dingen is verwachtingen van
sporter. Dat kan echt als een persoon echt schade op je hebben. Want mensen verwachten zo hoge dingen. Ja. Dat je er zelf zeg maar aan onderdoor gaat. Normaal is ik heb het vaak gezien, dat heeft carrières kapot gemaakt. Ja. Je hebt iemand met veel talent en je zegt, die jongen dit wordt echt groot, echt great. En dan denk je, wat als ik niet goed speel en bla bla bla. En ik zal het nooit vergeten, zijn eerste wedstrijd, ik was in de Players Lounge in college. En we waren allemaal aan het kijken. Hij heeft tegen de Sacramento Kings gespeeld. De hele wereld was aan het kijken. Mensen zeiden, hij heeft de kans om de best ooit te worden. Dat is 18 jaar oud. Ja, en hij heeft er wel mee gedeeld. Hij heeft er wel, is er goed uitgekomen. Verder dan de verwachtingen. Ja. Maar daarom met hem is it's... in Engels, wij zeggen, you move the goalpost. Mensen zeggen, het is nooit genoeg. Nee. Volgend jaar hij kan 40 punten gemiddeld hebben. En mensen zeggen, hij doet dit slecht of hij doet dat. Altijd wat te zeuren. Ja, net Nederlanders. Ja, niet Nederlanders, gewoon de hele wereld, man. Maar... Oké, we hebben het best gewoon echt over jouw carrière gehad. We zijn natuurlijk ook benieuwd wat jij hier in Nederland doet, verder qua de academie die jij zelf hebt. En ook het werk bij Noorderpoort, volgens mij zei je, wat je ook doet. Dus Julius, heb jij daar echt een gerichte vraag op? Ik vraag me wel eigenlijk af over je eigen academy. Hoe je die bent gestart. Want volgens mij gaat het heel erg over het creëren van zelfvertrouwen, geloof in jezelf. Misschien ook een stukje leiderschap daarin. Wanneer ben je hiermee begonnen? 1,5 jaar geleden had het idee. Want ik heb ook training gegeven voor 15 jaar, maar het is gewoon puur basketbal. En dan in Nederland heb ik gezien, je kan niet gewoon zeggen dat je geeft basketbaltraining. Dat lukt niet hier. Nee. Dus, je moet er wat bij doen of extra, zeg maar. Dus mindset of iets dergelijks. En het is gewoon wat ik heb geleerd door mijn carrière. Is alles is een soort van proces. En voor mij was gewoon, bijvoorbeeld in de zomer, ik ga naar Amerika en ik ga bepaalde dingen dat ik wil misschien beter worden. En over het jaar, en toen ik was echt dagelijks aan het trainen, ik gebruik één voorbeeld, skieten, bal gooien, 3-punters en dit soort dingen. Het begin van mijn carrière was echt niet goed en ik durfde niet zoveel te nemen, maar ik heb gezien dag in, dag out, als je op één ding werkt en je ziet resultaten. En ik had een paar jaar was echt hoog gepresteerd in deze gebied en dat was wow, oké. En dus ik heb gezien, als je een proces vertrouwt en je gaat door de proces met echte inzet. En dan natuurlijk heb je tegenslagen en je hebt slechte dagen of slechte wedstrijden of slechte maanden. Maar dan je blijft werken. En dan je kan wel dat ontwikkelen in mijn zelfvertrouwen. Dus het maakt niet uit wat iemand zegt of coach zegt of publiek zegt. Ik heb de werk gedaan, ik vertrouw dit werk, ik vertrouw mijn proces, dus ik ga door. Ja. En goed of slecht, ik kan wel met de resultaten leven, zeg maar. Want ik heb de werk gedaan. Had ik de werk niet gedaan, dan ik heb niet de kans verdiend om in een wedstrijd dit soort dingen te proberen, zeg maar. Dus dat is allemaal een proces. En coach je dan nu met jouw academy dan jonge basketbalspelers? Ja, ook volwassenen, bijvoorbeeld bij Stoot. Maar dat is een andere doelgroep. En dan doen we echt iets. Ja, maar bij Stoot is natuurlijk mensen met afstand tot de arbeidsmarkt, maar ook wel tot de maatschappij soms. Ja. En met verslavingszorg en met WMO bijvoorbeeld. Dus echt kans te krijgen om te sporten en om te werken aan je mindset. Ja, dus ik geloof dat, bijvoorbeeld, ik gebruik basketbal ook. Ik breng mensen in beweging, dat is belangrijk. Ja. Maar ik denk de jongens en meiden en mensen die heeft gekomen voor een bepaalde tijd, ze hebben echt dingen ontwikkeld. En voor hen is een lightbulb in de hoofd gaat. Oh, oké. Ja. Ik was veel slechter in dit paar maanden geleden. Nu ben ik een stukje beter. Waarom? Want je hebt toch gekomen. Je hebt
toch geprobeerd. Je hebt de juiste inzet gegeven. Ja. En, je kan hoe zeg je dat? You can apply that to everything. Yes. Kijk, school, je werk. Zeker. Hoe je omgaat met je ouders, je familie. Ja, ik denk dat dat ook een belangrijke les is. Hè? Want iedereen heeft wel eens een slechte dag. En het is, wat doe je op een slechte dag? Doe je wat je moet doen, ook al voel je je slecht? En doe je het alsnog? Ja. Of heeft dat heel veel effect op jou? Ja, dus dan wordt eigenlijk je doorzettingsvermogen, maar ook routine, zeg maar, aangesproken. Ja, en ik denk inderdaad wat Jason zegt, uit ervaring leer je daarvan. En dat kun je dan ook meegeven aan mensen die daar dan een struggle in hebben. Of dat soort dingen. Want inderdaad, je kan het toepassen op sport. Maar het geldt hetzelfde voor je relatie. Ja. Klopt. Voor je school. Voor je werk. Ja. Het is toch wel een heel belangrijk stuk. Ja. En wat is dan voor jou echt de motivatie geweest om dit te starten? Ik gewoon genieten. Ik heb genieten van trainen. Dat was echt de motivatie. Maar dan heb ik gezien dat eerst is vet lastig om ik geef een clinic, betaal, komt, dat is gewoon lukt niet. En dan ik heb gezien, je kan wel de gemeenteroute gaan en vraag de gemeente om te betalen. Dus de Jood hoeft niet te zorgen over kosten. En dat vond ik, dat is goed. Ja, met subsidie. Dat soort dingen. Maar bijvoorbeeld met stoot, dat soort dingen. Maar dan moet je een soort verhaal achter het hebben. Je kan niet gewoon just... Je moet motiveren waarom je dat dan wil doen. Precies. En voor mij, ik weet, als ik zei, kijk, als iemand werkt met mij 1 of 2 keer per week voor 6 weken. Het gaat niet over dat zij worden een betere basketballer. Het gaat over ze hebben echt door het proces gegaan. En van dat kan je leren, zeg maar. Ja, en dat is natuurlijk... Ja, we hebben het natuurlijk over stoot nu, maar niet iedereen weet, niet alle luisteraars dan in principe wat stoot is. Dat heb ik net een beetje verteld, maar dan mensen met afstand tot de arbeidsmarkt. En ook wel de maatschappij eigenlijk. Sommigen hebben misschien heel weinig mensen en met wie ze überhaupt contact hebben gedurende een week. Of het zijn misschien hun zorgverleners, maar ouders en broers en zussen bijvoorbeeld. Een familie is helemaal niet meer in beeld vaak. Dus ze staan er wel alleen voor. En dan geef jij dan, Jason, basketbaltraining. Is dat op vrijdagmiddag nog altijd? Donderdag, ja. Oh, donderdag. Oh ja. Dus dan neem jij ze mee in echt een basketbal, maar ook wel routine aanleren. Is dat ook met loopladders en dat soort dingen? Of gaat het puur om de bal en de basketballen en het doorzetten? Nee, we gaan echt trainen hoor. En dat spelen ook. Echt kapot. En dat is die andere ding. Je wordt kapot, maar het is gewoon echt goede beweging. En dat is mijn tijd met Noordreport heb ik begonnen met positieve gezondheid. En Stoot werkt ook met dat. In onze maatschappij... Van Macht tot Huber is dat model. Maar in onze maatschappij nu... dus mensen moeten meer bewegen. Het is gewoon puur van de gezondheid standpunt. Dus, en ik vind basketbal een leuke manier om te bewegen. Maar het is wel... Als je partijtjes speelt, dus gewoon... voor plezier. Het is wel... Het gaat harder aan doen. Je krijgt een mooie zweet van. Dus, ja, zeker. Maar voor mij, als ik ga spelen, ik denk echt niet over... ik ben aan het bewegen. Dus echt, ik moet op een treadmill voor 30 minuten. Nee. Binnen 15 minuten ben ik like, wow. Terwijl je het gewoon leuk hebt. Tijdens het basketbal, tijdens het spelen. Klopt. Ja, en je bent ook... Docentenrol heb je bij het Noorderpoort. Instructeur. Kun je ons een beetje uitleggen wat jouw rol dan is binnen het Noorderpoort? Ik heb verschillende dingen gedaan. Op het eerst was ik was betrokken bij de sportlessen, een soort van stagiaire. En dan heb ik geholpen met de Weber-programma. Het is de militair, dus qua conditie en dit soort dingen. Maar dan heb ik ook Engels gegeven, vooral bij de hotelschool. En dan ik geef positieve gezondheid les. Dat is het onderwerp van het Vitaal Burgerschap programma.
Maar nu de kern van mijn baan is, wij noemen het fitcoach. En dat is meer 1-op-1 begeleiden voor studenten voor verschillende redenen. En ze kan niet meedoen met de normale sportles. Ja. En ik kan wel veel dingen mentaal klachten of fysiek klachten. En we moeten een manier vinden dat zij kunnen wel een beetje bewegen, maar ook iets leren over gezonde leefstijl, dat soort dingen. Oké. Ik denk trouwens wel dat de aanwezigheid in de lessen van Jason wel hoog was. Ja, want ik kan me voorstellen, ik heb even geen zin, maar dan komt er in één keer de legend van Donar. Ja. Kijk, in BO, je weet het nooit hoor, maar ja, soms wel, soms niet. Nee, maar je hebt wel een naam hier, hè? Dus ik kan me voorstellen dat mensen denken, nou, ik wil bij zijn. Gewoon bij zijn. Ja, dat vind ik wel normaal. Oké, dus sport en bewegen, dat is eigenlijk, en de mentale gezondheid is eigenlijk wat in alles wat je doet, zeg maar, het gewoon terugkomt. Ja. Dus dat is echt de kern van je werk om mensen in beweging te krijgen. Ja. En de uitdaging voor mij was altijd, like, toen ik heb, gesport of getraind, was de doel was om beter aan basketbal te worden. Ja. En ik werk niet met zoveel mensen dat wil echt beter in basketbal worden. Het is meer, ik gebruik stoot weer. De bedoeling is dat ze worden niet prof-basketballers, maar dus gewoon een beetje plezier hebben, bewegen, iets leren natuurlijk. En ze hebben ook zijn stukje positieve gezondheid voor de basketballes. Ja. En dus een positieve omgeving creëren. Ja. Terwijl zij zijn aan het sporten. Want heb jij dat dan zelf bijvoorbeeld gemist in jouw sportieve of in jouw carrière? Dat je zegt, het was dan een minder positieve omgeving en dat je dat nu juist wil stimuleren voor andere mensen? Nee, het is just iets anders. Topsport is iets anders. Het is niet altijd leuk. Nee. I mean, soms, bijvoorbeeld als ik een dag heb waar ik een beetje pijn had of een slechte dag, het was betaald, dus ik moet naar training gaan. Ja. Ik moet. Wordt gewoon van je verwacht. Ja. Snap je? En dit is niet zo. Nee. Dat is ook op het eerst was een beetje lastig. Niet lastig, maar wel iets anders dat ik moet gewend aan worden. En het is gewoon. Kijk, ze zijn niet allemaal basketballers. Maar hoe kan ik zorgen dat de training is nog steeds. Ik moet de balans vinden tussen training, maar op een niveau dat past bij de doelgroep, zeg maar. Ja. En soms is dat, maar tot nu gaat het goed. En het was ook leuk, ik ben ook aan het leren. Een paar weken geleden, we hadden wel minder aanwezigheid, maar dan we hebben bij elkaar gekomen, even gesproken. Ik had de groep gevraagd, wat misschien kan ik veranderen dat jullie meer komen. Ja. En tot nu dat werkt heel goed. Ja? Dus, wat was dan voor de deelnemers waarom zij wat zij wilden leren in jouw sportmomenten? Ja, en er was ook iets anders in topsport en dit niveau is bijvoorbeeld, we hebben bepaalde dingen, bijvoorbeeld de warm-up elke keer gedaan. Ja. En het is wel een beetje pittig hoor. Soms is like, wij doen dit en dat. I was like, oké. Voor mij, we gaan. De doel is nog steeds de same. Ik kan er wel iets anders doen. Ja. En ik probeer dat te doen voor hem. Ja. En die andere was like meer partijtjes spelen. I was like, oké, cool. Ja. Dat is oké, maar. Dat probeer je dan een beetje aan te voldoen tijdens je lessen om een beetje in te variëren. Ik denk over, is like, ik heb kinderen, dus ik zei, ze willen niet groenten eten of zo. Dus oké. We gaan groenten eten, maar welke groenten wil je eten, zeg maar? Dit of dit of dit. Ja. En dan als je een keuze geven in plaats van wil je wel of niet, maar we gaan het doen. Maar wat wil je dan? Wil je A of B? Klopt. Ja. Oké. Ja, en wat ik ook nog wel eigenlijk interessant vind. Hè? Ik heb wel eens vaker naar interviews, podcasts geluisterd van oude topsporters. En dan hoor je toch ook vaak van, na mijn sportieve topsportcarrière was er in één keer een gat die ik moest vullen. Ik had in één keer vrije tijd en ik had me zo gefocust op de topsport dat ik eigenlijk niet weet wat ik er buiten wil doen. Hoe is dan dat proces gegaan bij jou? Want je hebt het over je mindset, coaching, lessen, wat je doet op je eigen academy. Wist je altijd al dat je dat na je sport wou gaan doen? Zoiets? Ja, het was een beetje bijzonder.
situatie. Mijn ex-vrouw en ik hadden 2 kinderen. Dus ik zei, oké, na mijn carrière in Groningen wil ik hier blijven, want ik kinderen heb. En dus ik zei, ik had geluk. De Noorderpoortbaan was gewoon een soort van aangeboden. En dus het was een mooi bruggetje na mijn carrière om iets te doen. Ja. En vooral in Nederland, want dit is lastig. Ik ben een Nederlander, maar ik ben ook Amerikaans. En dus één drempel was de taal. Dus eerst moet goed genoeg Nederlands leren om dingen te doen. Gelukkig heb ik dat gedaan. Ja. I mean, het is niet perfect, maar ik kan wel communiceren, zeg maar. Ja. En dus ik had de kans in Noorderpoort. En het is een prima plek om te werken, hoor. Ik heb vet leuke collega's, ook onze teamleider Arnold is echt, hij was voormalig topsporter, dus hij begrijpt heel veel. Wat voor sport heeft hij gedaan? Hij was een bobsledder, ook in de Olympics. Oh. Ja, echt. Hij was echt een goede carrière. Ja. En hij geeft mij ruimte om dingen te doen. Bijvoorbeeld, vorig jaar heb ik weer profbasketbal gespeeld. Ja. En dat was mogelijk. In Leeuwarden? Ja, in Leeuwarden. Ja. Dus dat was mogelijk door hem en Noorderpoort. Ze hebben echt met mij meegewerkt. Dus Dus ik had een beetje geluk. Ik was like, misschien onderwijs was niet mijn droom of zo. Maar het is wel iets om te doen. Nieuwe uitdaging. En ik heb mijn papier vorig jaar gehaald dat ik maak nu lesgeven. Dus, welke opleiding heb je dan daarvoor gedaan? Was bij NHL stand-in eerste PDA en dan vorig jaar was mijn AD-DEP. Dus ik heb dat afgerond in vorig jaar voor de zomer. Ja. En dus nu maak ik lesgeven. Voor de klas. Ja. Oké. Nou, we gaan ook alweer bijna afronden. Want we zijn al behoorlijk lang lekker met elkaar aan het kletsen. Maar we hebben nog, ik denk 1 ding van de lijst niet gehad, Julius, denk ik. Want over bij je beweegt. Ja, dat viel me op. Ik was een beetje achtergrondinformatie aan het doen. En toen zag ik dat bij hem beweegt had wat, jouw biografie gepost. En dan, ik kon niks vinden, maar wat doe je dan een beetje in bij hem? Dus dat is een netwerk. Ik heb bijvoorbeeld toevallig Fabienne, hoe is ook deel van jullie kerk. Ja. Zij werkt voor... Ja, en die is natuurlijk ook geestelijk verzorger, begeleider bij Donar geweest. Zij is betrokken met Donar voor jaren en als fan. En zij kent heel veel spelers, maar zij werkt ook bij Next Move. En door haar heb ik contact gehad met Bayern Beweegt. Met Elke. Vandaar hebben wij dus dingen geprobeerd. Ook is in combinatie met levensstijl en basketbal. Maar ook een heel andere doelgroep. Ja. Wat is dan de doelgroep daar? Nu we zijn bezig met jongeren vanuit groep home, maar just gewoon jongeren dat heeft, niet veel kans om te basketballen of zo. Dus je kan wel komen. Vanwege geld bijvoorbeeld. Ja. En je leert iets over positieve gezondheid en we gaan basketballen. Maar dat is ook een uitdaging. Van vaak werken met Jook, die heeft geen ervaring met basketbal. Dat is een hele andere manier van trainen. Het is echt de basics, maar vooral just zorg dat ze gaan bewegen en zweten. Dat is een beetje uitdagend en dat soort dingen. Ja, oké. Leuk. Ja, dus dat is eigenlijk voor sportkundestudenten en ALO misschien ook wel, maar we zijn natuurlijk voornamelijk voor sportkundestudenten dit aan het maken. Is dat ook wel een kans om bij een beweegt dus misschien iets te doen in het beweegprogramma? Want sportkundestudenten zijn eigenlijk vaak bezig met beweegprogramma's opzetten of initiatief nemen om mensen in beweging te zetten, dat soort dingen. Dus daar zou je misschien ook wel sportkundestudenten bij kunnen gebruiken. Ja, natuurlijk. Ik ben nu bezig om te zien hoe ik het duurzaam maken. Zo ideeën zijn altijd goed. En je krijgt veel ideeën van studenten en mensen dat hebben net van zijn studie gekomen. Ja. Dus
Ik ben, hoe zeg je dat? Ik ben open voor in de toekomst. Ja. Natuurlijk. Echt. En ook, stel je voor dat ik groeit en misschien, ik kan niet in 100 plekken in één keer zijn. Dus, nee. Maar ik ben nu in de beginfase van dingen, dus ik ben ook een beetje, zeg maar, feeling my way out, zeg maar, om hoe dit gaat, wat werkt, wat niet werkt. En, dus dat is ook. En is bij en beweeg dan een organisatie zelf? Of is dat iets wat jij dan... Nee, dat is een organisatie zelf. Ja. Okay. Dat is een organisatie zelf. En stel, ze zijn toekomstige studenten of voor afstuderen... of er zijn ook stages gedurende de studie zelf nog. Als ze dan geïnspireerd eigenlijk zijn door jouw verhaal... waar kunnen ze dan terecht? Om te werken met mij of bij en beweeg? Allebei. Ja, met jou te werken of bij en beweegt. Bij jouzelf. Gewoon een e-mail sturen. mail@jasondourisseau.nl. Maar bij en beweeg, ik zoek contact met Jouke op de website. Ik weet niet wat voor dingen hij heeft, maar ik denk wel open. Maar er is veel hoe noem je dat? Wijkgericht. Wijkgericht dingen. Ik denk dat is een mooie plek om te beginnen. Je hebt ook House van de Sport. Ja. Misschien de gemeente dat je vanuit komt. Ja. Vragen veel dingen qua sport dat je kan wel doen. Misschien een stagiairrol. Ja, precies. Nou ja, zeker als iemand die dit luistert, dat je denkt van nou, ik wil iets met positieve gezondheid doen en mindset en dat soort dingen. Dan is dat zeker een plek bij jou om te zijn. Of in ieder geval wat je zegt, ook bij Huis voor de Sport. Dat is dan mijn afstuderen, waar ik afstudeer. Dus dat is... er zijn gewoon genoeg mogelijkheden ook, denk ik. Ja. En het is steeds meer upcoming om met positieve gezondheid bezig te gaan. Ja, ik vind dat echt belangrijk voor onze jeugd en de maatschappij. De positieve gezondheid, sport en beweging wordt echt betrokken in just onze leven. Want we hebben gezien, mensen worden ouder. Nu is het andersom. Mensen wonen heel ongezond. En dan zij moeten naar de zorg. En wij moeten voor dat betalen. Dus een van de onze belastingcenten gaan daarheen. Ja. En de Institute for Positive Health, zij proberen het nu om te draaien. Dus, wij gaan, beginnen jong. Hey, dit zijn de principles van de positieve gezondheid. Ja. Zorg dat je gaat iets doen. Vind iets dat je leuk vindt. Ga bewegen. Een paar keer per week. Ik weet dat je houdt van snoepje en koekjes en dit soort dingen. Maar zorg dat je een beetje groenten ook daarbij. Dus dat is eigenlijk, dat is Jip en Janneke taal. Maar in principe, dat is het. En ik hoop dat je kan wel 3, 4, 5 mensen bereiken. Maar dat over tijd, dat helpt echt. Want zij worden volwassen. Dus eigenlijk die routine die jij ook in je basketbalcarrière hebt opgebouwd, of tenminste gewend aan bent geraakt, de dingen die je doet, wil je eigenlijk ook meegeven aan de mensen met wie die jij nu eigenlijk begeleidt? Ja, klopt. En je moet bewust zijn dat niet iedereen is een topsport. Nee. Maar wel de proces is een beetje hetzelfde, maar op jouw niveau, zeg maar. Ja. Oké. Tof. Nou, Julius, heb jij nog een laatste vraag? Of heb jij, Jason, een vraag aan ons die je nog wil stellen? Of wanneer hebben jullie de podcast gegeven en waar kun je luisteren? Spotify? Spotify willen we het sowieso op uploaden. En misschien wel YouTube of iets dergelijks, maar we hebben niet echt beeld. Maar Spotify sowieso. Oké. Ja, cool. Dus dat komt helemaal goed. Leuk. Julius, jij nog een laatste vraag? Ja, nog één vraag. Gewoon omdat ik nieuwsgierig ben. Ik zag dat je heel veel prijzen hebt gewonnen. Individuele prijzen, maar ook met teams. Is er eentje die heel speciaal voor jou is? Ja, 2014. Dat was de tweede kampioenschap in Groningen in de Donar voor mij. Maar dat was echt, dat was mijn vijfde seizoen. In de eerste seizoen, alles ging goed, behalve wij hebben de beker verloren. Dus dat was echt... Dat was minder. Maar dan in het tweede jaar, wij hebben de beker gewonnen. En dan wij hebben de finale gehaald in de zevende wedstrijd. In de derde verlenging hebben wij bij 1 punt verloren.
En dat was echt een van de pijnlijkste momenten in mijn hele leven. En vandaar de volgende 2 jaar waren echt lastig. Met Donar. We hadden een hele andere ploeg. Je was de enige dat blijft. En ik had wel... Dat heel nieuw team om je heen. Ja, en ik had wel persoonlijk ups en downs qua basketbal. En dus dat was ook... Ik heb ook veel geleerd van dat proces, maar blijf werken. En gelukkig de 5e jaar, de club had veel problemen in die tijd. Een beetje hetzelfde als nu net gehad. Ja. En er is veel dingen rond ons, maar we hebben uiteindelijk ook in wedstrijd 7 de kampioenschap gewonnen. Ja. En dat was echt, ik zal het nooit vergeten, de relief. Was like weer boven de mountain. Weer aan de top, precies. Alles de werk, alles de oer en alles de dingen, slechte dingen dat mensen hebben over mij gezegd. Alles de negativiteit, alles was weg. Ja, niemand denkt daar meer aan als je dan op een gegeven moment succes. There's beauty in the struggle. Ja. Dat was echt een moment. De kroon op het werk. Mm-hmm. Ja. En ik denk dat die laatste ook een mooie tip is. There's beauty in the struggle. Ik denk dat het ook voor de afstuderen zo geldt. Uiteindelijk kun je er trots op zijn. Ook al heb je echt stress gehad. En zag je het soms op sommige momenten gewoon niet zitten. Ik denk dat dat een hele mooie les is. Ja, absoluut. Dit is het einde, denk ik, van de aflevering. Ja, heel erg bedankt, Jason. Bedankt. Onwijs bedankt dat je hier was. En dat je ons wilde inspireren met jouw carrière, maar ook je kijk op mindset en wat je nu daarin doet. Dus dat is onwijs waardevol. Dankjewel. Jullie bedankt. Ja, later. Jullie, zijn ook nog? Later.